Basisscholen in Zeeland zijn vanochtend weer van start gegaan. De school gaat weer beginnen. Heb je er een beetje zin in? Ja hoor, het laatste jaar, zeker. Heb je een leuke vakantie gehad? Ja, we zijn naar Engeland gegaan. Maar voor de kinderen van de vrije school in Middelburg is er toch wat veranderd. En verder in deze Zeeland nu. Massale vissterfte in Vlissingse Vijver. En nu al proef met oliebollen. Goedenavond. Het nazomeren is al een beetje begonnen en Zeeuwse basisscholen zijn vanochtend weer gestart. Na 6 weken vrij gingen vandaag de leerlingen van alle basisscholen terug de schoolbanken in. De school gaat weer beginnen. Heb je er een beetje zin in? Ja hoor, het laatste jaar, zeker. Heb je een leuke vakantie gehad? Ja, we zijn naar Engeland gegaan. Ik ben heel veel naar het zwembad geweest en we zijn naar de Gentse feesten geweest. Wat heb je allemaal gemist deze zomervakantie van school? Bijna niks. Heb je lekker zomervakantie gehad? Ja. Heel veel kinderen gingen vandaag weer terug naar school. Voor de leerlingen van de vrije basisschool, de Aquamarijn in Middelburg, lijkt er nog weinig veranderd. Maar ze krijgen dit schooljaar wel nieuwe buren. Want de leerlingen van de middelbare vrije school verhuizen van Vlissingen naar Middelburg, naast de basisschool. Dat verandert voor ons dat in elk geval de samenwerking heel veel makkelijker wordt. Wat we nu, zeg maar, moesten we steeds afstanden overbruggen. En nu wordt het echt een stuk makkelijker om samen jaarfeesten te vieren, leraren uit te wisselen bijvoorbeeld. De bedoeling is eigenlijk dat we gewoon meer bij elkaar in de school komen. Dat de leerlingen zien dat er een middelbare school is. En dat is toch makkelijker wanneer je hier zit dan wanneer in Vlissingen. De klaslokalen zijn nu nog leeg. De leerlingen van de CSW Vrije School beginnen morgen. De verhuizing om hier naar Middelburg toe te komen is belangrijk omdat basisschoolleerlingen steeds minder vaak kiezen voor deze CSW-vrije school. Het bestuur van de middelbare school hoopt dan ook met deze samenwerking het tij te kunnen keren. Steeds minder leerlingen van de basisschool kwamen ook bij ons. En ja, nu gaan we gewoon hier kijken of we het weer omhoog kunnen werken. Ja, dat is makkelijker als je dichtbij zit dan wanneer je helemaal vanuit Vlissingen of naar Vlissingen moet. De scholen zijn zich ervan bewust dat het aantal leerlingen niet in 1 jaar tijd toeneemt. Maar dit moet wel in de toekomst gebeuren. Ik verwacht wel dat als wij daar zeg maar op een actieve manier vormgeven aan die samenwerking, dat dat ook echt ten goede komt, ook aan het leerlingenaantal van de bovenbouw. En nu groep 8, hierna naar de middelbare school, weet je al waar je naartoe wil? Nea Lenia of CSW. En waarom zou je daar naartoe willen? Omdat de vrije school heel leuk is, vind ik. De vrije school middelbare is nu ook hier naartoe verhuisd. Is dat iets waar u ook naar kijkt? Ja, zeker. Ja, daar gaan we ook kijken en serieus overwegen. En wat Elin zelf ook wil. Is het een voordeel dat die school nu zo dichtbij is? Nou ja, ik denk het eigenlijk wel. Want dan heb je dezelfde route weer daarheen. Ja, ik denk het wel hoor. En die route moeten de middelbare scholieren morgen voor het eerst anders fietsen. Bij een woningbrand aan het Groenewoudswegje in Burghaamstede is vanochtend een overleden persoon gevonden. De politie vermoedt dat het gaat om de bewoner van het huis. De brand werd rond 7 uur ontdekt door een voorbijganger. Er stond veel rook in de woning. Een uur later was de brand uit en werd gestart met nablussen en daarbij werd het lichaam van de persoon ontdekt. De politie onderzoekt wat er precies is gebeurd. In opdracht van de gemeente Vlissingen is een aannemersbedrijf vandaag begonnen met het opruimen van duizenden dode karpers in de watergangen van de wijk Lammerenburg. Vissen drijven er al sinds vorige week. De medewerkers halen zoveel mogelijk dode karpers uit water. Die worden in vuilniszakken gedaan en dan doet de gemeente zorg dragen voor de afvoer en de verwerking daarvan. De dode vissen veroorzaken een flinke stank in de wijk, maar voor het aannemersbedrijf was dat geen reden om de klus af te slaan. Het ruikt naar dode vissen, dus ja, maar goed, ook dat werk moet gebeuren. De gemeente zegt dat er ieder jaar vissen doodgaan door zuurstofgebrek bij warm weer en langdurige droogte. De dode vissen worden afgevoerd naar een destructiebedrijf. Tim van Dijken wordt door zijn ploeg Red Bull Bora Hans Grohe meegenomen naar de Vuelta. Deze ronde van Spanje begint zaterdag in Turijn. Voor de 25-jarige Tim van Dijken uit Kolijnsplaat wordt het zijn tweede grote ronde na de Giro van vorig jaar. Het is 6 jaar geleden dat een Zeeuw de Vuelta reed. Dat was toen Brian van Goetem.
Een goede strandwacht is geen overbodige luxe. Vorig jaar verdronken er in Nederland 146 mensen in open water. De Van Dixhoorn Reddingsbrigade uit Middelburg leidt daarom ieder jaar levensreddende lifeguards op. Die opleiding duurt 10 weken en dit weekend deden 9 strandwachten examen. Op het strand en in de zee bij Domburg. Ik ben Rosemarijn Akkerdaas. Ik ben 23 jaar, toevallig vandaag geworden. Ik kom uit Vrouwenpolder en vandaag doe ik mijn lifeguard-examen. Een spannende dag voor Rosemarijn en 8 andere kandidaten. In 10 weken tijd werden ze door de Van Dixhoorn Brigade voorbereid op deze examendag. Het examen heeft een praktijkgedeelte waarin mensen dus, er gebeurt iets op zee en dan moeten ze oplossen, een casus. En daarna krijgen ze een heel stuk theorie. Jullie kijken tijdens zo'n casus hoe ze het doen? Ja, we beoordelen vooral de leider. Geeft hij leiding aan zijn ploeg, stelt hij de goede conclusies, roept hij de juiste hulp in en dat beoordelen we. Denkt u dat u nog heel even kan wachten, dat we uw vriend eerst even helpen? Om lifeguard te kunnen worden moet je door een reddingsbrigade worden opgeleid. De Van Dixhoorn Brigade doet dat voor de Stichting Strandexploitatie Veren. Wij doen in de winter de opleiding in het zwembad. Dat zijn met name wat jongere leden en we doen 2 keer per jaar voor de SSV de opleiding tot lifeguard. En heel veel leden van ons werken hier ook, dus ja, dat valt keurig samen. Waar de reddingsbrigade op de binnenwateren nog best mensen kunnen gebruiken, hebben ze daar aan de kust weinig last van. Hier op de Welgse stranden is dat goed geregeld met de SSV. Mensen krijgen betaald, dus er is genoeg aanwas. Ik denk dat er nu zo'n 300 mensen lifeguards zijn in wisselende diensten. En ja, ik zie dat wat dat betreft zonnig tegemoet. Ondertussen moeten de kandidaten alweer naar een volgende casus. 2 zwemmers zijn in de problemen gekomen en moeten uit het water worden gehaald. Nou, we hebben nu 2 casussen gehad, dus we hebben 2 mensen kunnen beoordelen in 2 ploegjes. En ja, tot nu toe gaat het heel goed. Straks gaan we aan hun vragen wat ze er zelf van vonden en of ze dingen anders zouden kunnen doen. En dan sluiten we af met een theorie. Rosemarijn uit Vrouwenpolder loopt al heel wat jaren mee, maar is nog steeds geen lifeguard. Vanaf vandaag zal ik ook gewoon reddingswerk mogen doen, te water gaan indien nodig. En ja, ook zelfstandig een post bemannen zonder dat ja, de andere lifeguards aanwezig moeten zijn. Dan mag ik de verantwoordelijkheid dragen. Rosemarijn slaagde met vlag en wimpel. Alsjeblieft. Het was voor haar natuurlijk extra bijzonder omdat ze jarig was. En ze slaagde niet alleen, want alle andere kandidaten haalden ook hun papiertje. Op de N61 bij Hoek is gisteravond een motorrijder zwaar gewond geraakt. Het slachtoffer vloog met zijn motor over een rotonde en klapte na 50 meter tegen een vangrail. De motorrijder is met een traumahelikopter naar een ziekenhuis buiten de regio gebracht. De N61 was vanwege het ongeluk een tijdje afgesloten in beide richtingen. Leden van de groep Terneuzen tot de kern hebben protestborden geplaatst tegen de komst van kerncentrales in Zeeuws-Vlaanderen. Ze vinden dat de gemeente en de provincie de inwoners van Zeeuws-Vlaanderen slecht informeren over de plannen. Zeeuws-Vlaanderen is in beeld voor 2 nieuwe kerncentrales. En het protest moet mensen waarschuwen voor wat er eventueel kan komen. Heel veel mensen denken nog, oh dat is een Borselen. Of heel veel mensen denken dat is een klein koepeltje langs de Westerschelde bij de Mosselbanken. Maar het is heel de Paulinepolder. Heel de Paulinepolder wordt 10 meter opgehoogd. En boven die 10 meter komen dan nog een keer 2 van die grote kerncentrales. Er is zoveel ruimte hier en zo weinig mensen. Hier staat geen fabriek. Maar eigenlijk staan hier heel veel fabrieken. Want elk grassprietje, elk aardje, elk aardappeltje, dat is een biologische fabriek. Hè? Gezonde grond is dadelijk heel, is er haast niet meer. Dus dan is het gewoon waanzin om een hele grote polder met goede akkergrond, om dat gewoon te vernachelen. Terwijl de meesten nog volop van de zomer genieten, zijn ze bij Zeelandia in Zierikzee al druk bezig met het proefbakken van oliebollen voor de jaarwisseling. Want de perfecte oliebol vereist nou allemaal een goede voorbereiding. Oliebollen-expert Joost Hagenaar stond vanmorgen al vroeg in de bakkerij om het beslag klaar te maken. Een goede voorbereiding is het halve werk, zeggen we altijd. Dus dat houdt in vroeg testen, meestal eind augustus, begin september. Zodra we weten dat de bakkers ook goed het oliebolseizoen in kunnen gaan. Oefening baart kunst en beetje bij beetje komt Joost tot het perfecte recept. Nou, het fijntunen van oliebollen is gewoon kijken, is de mix exact hetzelfde dan afgelopen jaar.
Er komt natuurlijk een nieuwe oogst aan. Die wordt ingebouwd in onze mixen. Dan willen we gewoon weten, is dat een goede mix voor de bakker? Met dezelfde wateropname, met dezelfde draaitijden, dat is super belangrijk. De resultaten van de eerste baksels zijn veelbelovend. Nou, de eerste 2 rondes bakte echt al fantastisch. Dus het ziet er goed uit, het beeld. Maar we hebben nog niet helemaal compleet de nieuwe oogst binnen. Dus we zijn nu nog aan het fijntunen. Zodra de nieuwe oogst binnen is, dan gaan we echt voor het echtje bakken. En dan gaan we pas echt de wateropname bepalen. Maar ja, mijn verwachting is dat ziet er echt wel goed uit. Na het bakken worden de oliebollen getest. Een beetje licht frisse smaak met een licht krokante korst en een hele fijne afbeet. Dat vind ik een perfecte oliebol. Het duurt nog even tot oud en nieuw en dus hebben ze voldoende tijd om ze te perfectioneren. De dag begon grijs in Zeeland met een windje uit het noordoosten. Maar na het middaguur brak op een aantal plaatsen de zon door en werd het daar toch nog tegen de 23 graden. Morgen is het weer echt zo'n zomerse dag zoals we die de afgelopen weken zoveel gezien hebben. Temperaturen dan tot 28 graden landinwaarts in Zeeland. Maar de dagen erna koelt het weer ietsje af. En dan was het eventjes dit. Komende zaterdag zendt Omroep Zeeland live de voetbalwedstrijd tussen Hoek en Koninklijke HFC uit. Hoek startte met een gigantische stunt in de tweede divisie door afgelopen weekend Katwijk te verslaan. En wil die goede start thuis voor eigen publiek een vervolg geven. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.